Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws in de Extra vandaag gaat over huisartsen die zich geïntimideerd voelen. Waar gaat het om? Het gaat om huisartsen die zich nog niet hebben aangesloten bij de Curaçaose huisartsenpost. En zij voelen zich onder druk gezet dat ze een heel softwaresysteem moeten aanschaffen. En als ze dat niet doen, kunnen ze zich niet aanmelden. Vanaf 1 januari biedt de huisartsenpost Curaçao spoedzorg in de avonden, nachten, in het weekend en tijdens feestdagen. Momenteel zijn er 57 huisartsen officieel aangesloten. Iedereen kan naar www.hap.cw gaan om te kijken of zijn of haar huisarts is aangesloten. Momenteel zijn dat er 57. Niet aangesloten huisartsen kunnen geen beroep doen op de Curaçaose huisartsenpost en moeten zelf zorgen voor opvang of voor de mogelijkheid dat patiënten na reguliere werktijden gecontroleerd worden. Maar in ieder geval de huisartsen die nog niet zijn aangemeld zeggen van ja, we moeten nu opeens allemaal zaken doen waar we misschien niet achter staan en ze voelen zich geïntimideerd. Wordt zeker vervolgd. Curaçao tekent akkoord met Suriname. Dat gebeurde gisteren door de Curaçaose minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Saintje. Hij tekende een letter of intent met de Surinaamse minister van Buitenlandse Zaken. In deze letter of intent geven beide landen aan dat ze willen samenwerken op het gebied van economische ontwikkeling. Daarbij gaat het vooral om investeringen en handel, maar ook willen samenwerken op het gebied van toerisme, voedselzekerheid en regionale en bilaterale samenwerking. Aanklacht van valsheid in geschriften, dat heeft te maken met Campo Alegre, inmiddels natuurlijk verkocht tijdens een veiling. Maar de Extra meldt dat het bedrijf Wilshire Advisors onlangs een klacht heeft ingediend bij het kantoor van de procureur-generaal. Die klacht is gericht tegen hoofdofficier Heiko de Jong wegens vervalsing van documenten, zo zegt Wilshire Advisors. De Extra schrijft er vandaag over en in het document staat dat op 15 december 2020 de Jong de eerste aanlegrechtbank heeft verzocht om toestemming om de zorg voor Campo Alegre op zich te nemen. En aangezien het Openbaar Ministerie, waar de Jong zelf deel van uitmaakt, van plan is dat complex te verkopen. In dat document zegt de Jong dat Campo Alegre verwaarloosd is en dat er geen zorg wordt gedragen voor de locatie. Die opmerkingen zijn volgens Wilshire Advisors onjuist en vals. Onderzoek naar voedsel dat over datum is. Het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu heeft samen met haar afdeling G1GZ onderzoek gedaan en zal ook nog even door blijven gaan met het onderzoek. Nadat een persoon ziek werd, nadat hij een hotdog had gegeten die hij gekocht had in een supermarkt die over datum was. Wat er precies is gebeurd en ook naar aanleiding hiervan de berichten die er allemaal op sociale media zijn verschenen. Dat is het onderwerp van onderzoek door het ministerie. Die zegt dat ze nu laten weten dat er wordt gekeken. Er is ook in het betreffende supermarkt onderzoek gedaan. Daaruit bleek inderdaad dat de hotdogs over tijd waren. Maar op het moment dat de controleurs binnenkwamen waren die al niet meer in de verkoop. Die waren klaar voor vernietiging. Maar in ieder geval wordt er streng gelet op het feit dat supermarkten geen spullen verkopen waar mensen ziek van kunnen worden. Dan minister-president Pik Pissas, die heeft uitleg gegeven over de rol van de gouverneur. Dat gebeurde deze week tijdens de begrotingsbehandeling in het parlement. Quendel Mercelina van de PNP had vragen gesteld omdat de gouverneur tijdens de nieuwjaarstoespraak zei dat ze op haar tong moest bijten om niks te zeggen over Enya, Campo, de begrotingsbehandeling die later zou plaatsvinden. En volgens Mercelina was het de vraag in hoeverre de gouverneur vrij is om daar iets over te zeggen. Nou, Pissas legt uit, we leven in een democratie, de gouverneur is op de hoogte van het beleid van de regering. En net als iedereen kan ze daarmee eens zijn of niet mee eens zijn. Dat is verder niets vreemds, aldus Pissas. Dan ondernemer van eigen wapen beroofd. Dat hoorden we gisteravond. Een ondernemer die woont in de Boerhavenstraat is in zijn huis overvallen en werd ook mishandeld. De overvallers waren uit op het wapen dat de man bij zich draagt. Hij heeft daar een vergunning voor, maar na de overval is hij dat wapen dus kwijt. De politie onderzoekt de zaak. En dan werkt Aruba aan het openen van de luchtgrens met Venezuela.
Dat werd vanochtend gemeld. De grens met Venezuela is zoals bekend gesloten sinds 2019. In mei 2023 werd de maritieme grens geopend. Onlangs heeft Aruba het sluiten weer met 3 maanden verlengd. Maar daarna is het wel de bedoeling dat ook Aruba weer de luchtgrenzen met Venezuela zou openen. Dan zou het gaan om passagiers, maar ook om transport, om postvervoer. In welke volgorde dat opengemaakt wordt is nog niet duidelijk, maar Venezuela en Aruba gaan daar wel de komende tijd verder over praten. Nou, even tijd voor een break en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUM. Es único na Kosovo. Por el año 2016, nos tiene planta de bloque más grande de Kosovo, en Hess Milk Station. La planta aquí nos puede producir todo tipo de bloque y clenco na diferente color y forma. En we beginnen bij Bonaire, want daar werd onlangs een expositie geopend. De expositie heet Si Piedra por Papia, als stenen konden praten. En die werd geopend bij Casti Arte Sobremesa, dus op de Abraham Boulevard. De interim gezaghebber, Nolly Oliana, opende dat en legde uit dat als stenen konden praten, we veel meer van de geschiedenis zouden kunnen horen. Kijk naar een deel van zijn bijdrage bij de opening van de expositie. Stenen om huizen te bouwen, maar ook stenen om geiten bij elkaar te brengen voor de mensen die dat kennen. Een slinger die ronddraait zo met een stenen ring om al de geiten bij elkaar te jagen. Stenen die je kunt verbranden, dat uit elkaar valt in ongebluste kalk. En dat ongebluste kalk werd vroeger ook gebruikt om huizen mee te schilderen. Een voordeel van ongebluste kalk is dat bijvoorbeeld als je dat gebruikt, dat betekent dat je geen last krijgt van ongedierte en schorpioenen in je huis. Er zijn heel veel mensen die niet weten of om mieren weg te jagen, etc. in je tuin kun je dat gebruiken. Wij hebben heel veel materiaal op dit eiland die we kunnen gebruiken. Alleen de betekenis daarvan, de waarde daarvan, de functie daarvan zijn we de laatste tijd vergeten. Dat betekent ook dat we een hele belangrijke rol hebben als gemeenschap om de kennis van vroeger over te brengen op onze jeugd. De expositie bevat werk van onder meer Ruben Lacruz, Caroline Helweg, Ghislaine Monte, Nochi Koffie, Sherwin Pinto en Siegfried Beaumont. En de openingstijden zijn van dinsdag tot en met vrijdag van 2 tot 5 en zaterdag van 11 tot 2. De tentoonstelling loopt tot 3 februari. En dan gaan we naar Rusland toe, want daar is een vliegtuig neergehaald. Een Russisch militair transportvliegtuig van het type Ilyushin 276 is vanochtend vroeg in de regio Belgorod, vlakbij de Oekraïnse grens, naar beneden gehaald. Het Russische ministerie van Defensie meldt dat 65 Oekraïense krijgsgevangenen, 6 bemanningsleden en 3 begeleiders zijn omgekomen. Volgens Rusland heeft Oekraïne het toestel neergehaald. De Oekraïners in het vliegtuig werden vervoerd voor een gevangenenruil. Op video's die na de crash op sociale media verschenen is een grote explosie te zien. Even daarvoor valt een groot brokstuk van het toestel af, terwijl het in grote vaart naar beneden komt. Volgens de gouverneur van de regio is het zeker dat niemand het heeft overleefd. En Russische autoriteiten zeggen dat er 3 raketten werden afgevuurd toen het vliegtuig boven het district Koraganski vloog. Dat is allemaal ten noorden van de stad Belgorod.
Er werd later gezegd dat het maar om 2 raketten ging, maar volgens Rusland is het duidelijk dat Oekraïne hierachter zit. Wordt ongetwijfeld ook nog vervolgde nieuws hierover. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. Ik ben blij dat u weer gekeken heeft en we zijn er morgen weer met meer nieuws. Hopelijk bent u er dan ook weer. Tot ziens, dag.